Nou, goedenavond. Leuk dat ik met u het interview kan houden. Ik moet het interview doen voor school. En het interview gaat over een leidinggevende functie. En dan moet ik iemand interviewen en dan wilde ik u interviewen. En dan wil ik een paar vragen stellen. En het interview wordt gefilmd en vindt u dat goed? Ja, dat vind ik goed. Dat is wel leuk. En wat is uw naam? Mijn naam is Erik de Berg. En ik werk bij het Centrum voor Dienstverlening in Rotterdam. Ik vind het leuk als je vragen stelt. Dan ga ik u nu een paar vragen stellen. Ja. Hoe bent u bij dat bedrijf gekomen? Hoe bent u daar begonnen? Ja, ik ben daar gekomen omdat ik woonde in Rotterdam. Ik werkte toen ergens anders in een rijtuig en ik wilde graag wat dichter bij mijn huis gaan werken. En toen ben ik al gaan kijken in de krant of ik advertenties zag. En toen zag ik een advertentie voor salarisadministrateur. Dat deed ik nog niet. Ik heb nog een klein beetje van administratie. Maar ik ben gewoon op gesprek gegaan. En gaandeweg het gesprek klikte dat wel. En het werd ook leuk. En zij wilde mij wel hebben. En ik wilde ook wel daar gaan werken. Dus toen ben ik voor het eerst begonnen. Maar dat is dan alweer toch een beetje een jaar geleden. Dat is zo toevallig dat ik dat zo lang zou houden. En waarom heeft u voor die baan gekozen? Alleen omdat u het in de krant had gezien, advertentie? Of wilt u ook echt meer richting Ja, baan? dat is ook een goede vraag. Want ik wilde dat, wat ik al zei, omdat ik dichter bij mijn huis wilde gaan werken. Ik was tijd om te gaan. Dat was één reden, maar een andere reden was dat ik in het werk wat ik deed, was ik een beetje in uitgekeken geraakt. Dat was meer boekhoudkunde, dus het cijfertjes, maar als je dat ook wel een jaar of 10 doet, dan gaat het toch een beetje saai. Dus daar is altijd hetzelfde, op een beetje wel, en dan is het een automatische piloot. Ik wilde eigenlijk toch een stukje veranderen, een stukje iets anders, iets moeten leren. Ja, wat ik nog niet had gedaan eigenlijk. Wat misschien nog moeilijker was. Dus dat was ook een reden, een beetje een uitdaging om te kijken of ik dat ook kon. En ik had niet van tevoren gedacht dat ik het zo lang dan zou blijven doen. Misschien ben ik in 2 jaartjes wel eens of zo. Dat is niet het geval. Ik ga nog steeds leuk. Dat is mooi. Ja. En welke opleiding heb je nodig om bij het Centrum voor Dienstverlening te gaan werken in uw functie? Ja, salarisadministrateur. Ja, wat op zich al een voordeel is dat ik als je een administratieve opleiding had, ik had eerst HAVO gedaan, MBA, dat is dus een bedrijf als administratie. Die achtergrond heb je, dat is altijd meegenomen. Omdat je toch ook wat weet van administratie, salarisadministratie of iets vanuit. Maar ik heb ook een speciale opleiding gedaan, die heet praktijkdiploma loonadministratie. Daar leer je echt de ins en outs van de salarisadministratie leer je daar. En hoe je bijvoorbeeld salarisberekening netto doet. En je leert dingen over de loonheffingen, dus de belastingen. Je leert ook dus wat de wettige en planten zijn van mensen van de dat zijn echt specifieke dingen die je ook moet weten als je salarisadministrateur bent. Dus dat is eigenlijk een goede opleiding. PDL heet dat dan. Dus als je dat hebt, dan ik denk dat dat wel belangrijk is dat je toch een stukje ervaring er ook in hebt. Dat is ook belangrijk. En wat houdt de functie van u als leidinggevende van de administratie eigenlijk in? Dat had ik eigenlijk nog niet verteld, maar bij ons is de salarisadministratie bestaat uit 3 mensen. Dat is toch vrij groot. Er werken iets van 600 mensen. En dat als je die afdeling moet aangestuurd worden door iemand, dat doe ik dan. Dus je hebt ook dat kennis van leidinggever nodig, dus daar heb ik ook een opleiding voor gedaan. En wat je
dienstverlening. En is dat dan voor daklozen? Ja, klopt. Dat heb je al dan een beetje begrepen. Centrum voor dienstverlening betekent dat je dat. En op de stichting zorgt ervoor dat de dak- en thuislozen geholpen, de dagen bestreken. En dat er voor maatschappelijk werk veel wordt gedaan. En dat is ook heel veel serieus wat in de problemen zijn of zo. Dus mensen die wat niet aan de moeilijke kant van de samenleving zitten, die proberen ze te helpen. En dat is waar het Centrum voor Dienstverlening voor staat. En dat is vrij uitgebreid. Verschillende dingen doen ze. Oké. Maar hebben jullie ook als bedrijf last gehad van kredietcrisis? Ja, dat is wel een leuke vraag. Iedereen heeft er volgens mij wel aardig mee te maken gehad in Nederland. Waar het Centrum voor Dienstverlening het vooral werkt. Op het vlak van geld dat ze krijgen. Ze zijn voor een groot deel afhankelijk van subsidies en giften. En subsidies die worden dan vaak in het moment dat het slechter gaat. En dan heb je niet zoveel als het je voorheen krijgt. En ook mensen die gullen giften gaven, die doen het dan ook een stukje. En dan merk je dat in het personeelsbeleid ook. Er is dan niet zoveel geld om iets aan te vullen. Soms moeten ze ook ook weer heel goede contracten verlenen. En moeten wij dus een salarisdienst uitbetalen. Jullie merken het ook. Als het echt heel flink zou doorwerken, dan zou je dus een te verlopen te betalen of te zien van mensen te vergiften moeten doen. Maar zo erg is het goed niet. Dus we zaten dat we daarmee te maken hebben. Oké. Natuurlijk heeft het ook een invloed. Ja, daar heeft eigenlijk iedereen last van. Ja, je hoort het ook weer overal. En hoe ziet de normale werkdag er voor jullie uit? Ja, Als leidinggevende van de administratie? ja, oké. Ja, op zich hebben wij het wel zodanig geregeld dat we, ja, ik ben nog wel een leidinggevende, ik denk het toch wel goed is. Dus ik hoef zo de dag achter gaan staan en wat ze moeten doen. Dus we hebben dus op die manier beter kijken, misschien wel eens. Maar mijn dag, ja, toch een beetje kijken wat we moeten doen die dag. En wat we voor die naad weer moeten doen, want je gaat salarismisdaad moet maken met mijn naam. Elke moet ook de geld betaald zijn. En daar werk je elke keer naartoe. Dus als je vlak voor het moment van betalen zitten, dan is het extra druk. Je moet even goed opletten dat er niks vergeten wordt. Dat iedereen alles netjes heeft gedaan en bewerkt heeft. Ja, dat is even een moment. Maar dan ben je verantwoordelijk voor dat het goed gaat. En vlak na die salarisverwerking, dan is het meer van die zorgen dat dat netjes gebeurt. Vragen die de mensen je moet je antwoorden. Het ligt een beetje aan welke fase van het maand je zit. En in hoeverre je toch een goede vraag hebt. Ja, dan uiteindelijk bij terecht komen met de andere twee collega's. Maar ja, de dag loopt ja, van begin tot uur 5. Gewoon de taken die er liggen. En die zijn van goed voor wie wat moet doen. En ik krijg een dag en vraag van de twee collega's. Dus ja, het kan al een beetje uitgewerkt worden. En nu de dag loopt. Dus dat kan ik niet helemaal precies zeggen hoe het loopt. Maar als er bijvoorbeeld als er iemand stage komt lopen bij de afdeling, Ja, dan ziet de dag er denk ik wel iets anders uit. iets anders uit, klopt. Ja, zelf ben ik altijd wel een voorstander van. Als de stagiair of die werkt, dan geef ik altijd aan van dat ik dat wel leuk vind. Soms is het altijd voor de hele week. Dus dan delen de stagiairs en de afdeling van de financiële administratie. Dan gaat die stagiair 2 dagen bijvoorbeeld werken. En dan heb ik eigenlijk een beetje een taak.
vestigingen zijn er eigenlijk van het het Centrum voor Dienstverlening? Ja, Centrum voor Dienstverlening is vooral het zit eigenlijk alleen in Rotterdam. Hij heeft wel wat projectjes ook ja, in de randgebieden, dus ook in Hoogstenspoes en Spijkenisse. Dus wat projectjes lopen. Maar dat zijn dus projecten, bijvoorbeeld allemaal en die hebben natuurlijk best wel 40 ja, bandjes waar ze in zitten. En dan denk ik aan project voor dak- en daklozenopvang, voor verslagen van begeleid, dus nu als je een beetje op weg helpen. Er zijn over de straat die makkelijk werken voorzieningen hebben. Ja, projecten ook is gastoudersopvang. Dat is ook eigenlijk een hele stad verspreid. Ja, dat is heel divers. Dus, en dan hebben we natuurlijk het hoofdkantoor en daar werken toch wel 100 mensen. En bij elkaar werken zo'n 600 mensen bij het Centrum voor Dienstverlening. Dat is best wel veel. Dat is ook wel een heel grote organisatie, denk ik. Wat maakt het dan voor u zo aantrekkelijk om daar te gaan werken? Ja, toen ik kwam werken, dat was eigenlijk al met sollicitaties. Het is een leuke, goede sfeer. Ik vind het heel belangrijk om ergens te werken. En dat is eigenlijk altijd zo geweest en altijd zo gebleven. Dus dat is een hele belangrijke reden om ergens te werken. Als je het fijn hebt, als je op een leuke, goede manier kan samenwerken en met respect. Nou, dat is heel duidelijk is dat er. En aan de andere kant vind ik het ook aantrekkelijk om ergens te werken als je goede arbeidsvoorwaarden hebt, als je goede positie hebt. Dus ja, je moet een goede salaris krijgen en de werktijd vind ik dat je niet in de lucht moet werken. En de werkdruk is ook belangrijk. Dat toch te veel is dat je een druk voor kan vinden. En al die dingen is het altijd prettig genoeg. En ik vind als er iets niet is dat niet goed gaat, dat je dat goed kunt bespreken, kunt vinden. En zolang het al is, dan kan je prettig werken naar het andere. Maar zijn er ook nog mindere kanten aan het werk die u zou willen veranderen? Ja, natuurlijk heb je altijd wel dat er wel eens dingen tegenstaat. Wat ik wel eens jammer vind, dat sommige beslissingen lang duren. Dus dan wordt er over vergaderd en dan wordt er nog een keer over vergaderd. En voordat er dan echt een knoop doorgehakt wordt, dat kan wel eens lang